Vandaag is dan eindelijk de meteorologische lente begonnen. En hoewel het weer dit nog enigszins verbergt, worden bij verschillende boeren alweer de eerste lammetjes geboren. Voor we verder gaan met het weerbericht, nemen we even kort een kijkje bij een boer in het dorpje Puiflijk. Nieuwe schapen, ondanks de blauwtong. Want veel boeren zijn gestopt, er zijn minder schapen. Van de blauwtong heb ik hoogwaarschijnlijk geen last gehad. Het is allemaal niet met zekerheid te zeggen. Maar tot nog toe, zoals de lammen eruit zien, is dat geen enkel probleem. Ook landelijk wordt doorgegeven dat er met de blauwtong tot heden toe geen problemen zijn. Dus alle drachtige schapen zijn goed bevallen? Tot nog toe zijn alle drachtige goed bevallen. Hier langs liggen de schapen dus die tussen nu en een dag of zeven komen. Ja, dit waren twee voorlopers. Ja, dat is verder prima verlopen. En ze zijn hoe oud? De oudste is nu een week en deze zijn twee dagen. Het is nog misschien te koud om naar de wei te gaan? Ja, je moet het eerst een beetje opdrogen en de temperatuur mag wel iets omhoog. Maar als het 10 tot 10 graden is en de zon schijnt, kunnen ze in principe naar buiten. Om lentekriebels van te krijgen, toch? Gelukkig werkt het weer dit weekend ook wel aardig mee. De zaterdag zal overdag vrijwel droog verlopen en zelfs de zon krijgt de nodige ruimte. Daarbij wordt het ook zo'n 13 graden, dus voorzichtig aan kan de jas alvast los. Zaterdagavond en ook zondag houden we het niet helemaal droog. Maar veel regen zal er niet vallen. Naast de enkele buitjes is het prima voorjaarsweer en de temperatuur doet er zondag gewoon nog een schepje bovenop. Met zo'n 14 graden. Ook in de nieuwe week blijft het vaker droog, maar doet de temperatuur wel weer een stapje terug.